Gelukkig, beste collega's, is er één partij in dit parlement die een Vlaamse belasting heeft afgeschaft gekregen voor de zelfstandigen. En dat is de PVDA, die de turteltax heeft afgeschaft gekregen, die 1300 euro voor frituuristen kost. Mevrouw de voorzitter, ik denk dat iedereen er naar uitkijkt naar de beslissing dat de cafés en de restaurants terug open kunnen gaan. Ja, ik denk dat heel veel mensen daar lang naar hebben uitgekeken, zeker met weer van de laatste dagen. En pas op, je gaat zien, het gaat regenen op het moment dat de terrassen terug open gaan, ik ben er zeker van. Maar dus na maanden van sluiting mogen die terug open en zijn er natuurlijk serieuze maatregelen die ze moeten naleven. 1,5 meter afstand houden, ook tussen alle verschillende groepjes van klanten, niet aan de toog hangen, extra personeel om rond te kunnen gaan, glazen wassen op 60 graden en ga zo maar door. En die mensen in die restaurants en die cafés die willen dat natuurlijk allemaal wel graag doen, maar die gaan op die manier wel het hoofd niet boven water kunnen houden. Die gaan het hoofd niet boven water kunnen houden als ze daar niet verder in ondersteund worden. En toch schaft u die hinderpremie af. Was er eens een maatregel waar wij mee achter stonden, draait u die meteen terug. En 1 op 5 van de cafés, restaurants en zo verder riskeert om failliet te gaan. In een stad als Gent 1 op 2. Kan u zich dat inbeelden? De helft van alle cafés en restaurants in een stad die zouden verdwijnen. 30.000 jobs zijn in gevaar. En iedereen kent de restaurantjes en de cafés waar dat je gewoon nergens 1,5 meter kunt halen. Houden. Die geen budget hebben, die geen plaats hebben voor zo'n dure afwasmachine. Nou, de grote die gaan het wel redden. De McDonald's en de Starbucks die gaan zich er wel doortrekken. Wat zijn de kleine lokale restaurantjes, de barkes, de cafés, de theehuizen, die jarenlang met veel passie en ondernemerschap, echt ondernemerschap, keihard hebben gewerkt. Die hun opbrengsten niet naar de Caymanlanden hebben verhuisd, maar die veel belastingen betalen. Die vrezen dat ze er op dit moment tussenuit gaan gaan. En ik denk dat we echt moeten opletten dat we binnen een paar maanden onze pintjes niet via Deliveroo gaan moeten bestellen. Ik hoor het met veel plezier zeggen dat ook PvdA vindt dat zelfstandigen te veel belastingen betalen. Dat is eerder zeldzaam dat dit gemeld wordt. Wat de belastingen voor zelfstandigen betreft, collega's. Jullie moeten gewoon beter opletten als wij iets zeggen. Wij kaarten al jaren aan, en heel terecht denk ik, al jaren aan dat er grote multinationals zijn in dit land die weinig tot geen belastingen betalen. Mevrouw de minister stond vorige week nog op de foto met AB InBev, vorig jaar 0,0% belastingen. 0,0%. Maar voor de zelfstandigen, dat is niks populistisch aan, dat zijn cijfers, meneer Schild. En voor de zelfstandigen ligt de belastingsdruk inderdaad heel hoog. Maar gelukkig, beste collega's, is er één partij in dit parlement die een Vlaamse belasting heeft afgeschaft gekregen voor de zelfstandigen. En dat is de PVDA, die de turteltax heeft afgeschaft gekregen, die 1300 euro voor frituuristen kostte. Wij hebben dat afgeschaft bij het grondwettelijk hof. Ik hoop dat jongens daar allemaal zeer, zeer dankbaar voor zijn. Okay.